Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Amsterdam University Press. Vanuit Amsterdam is dit Onder Media Doctoren, de podcast waarin communicatiewetenschappers zich verwonderen over de media. Beste luisteraar, ik heb net een nieuwe Sennheiser koptelefoon en ik ben er zo blij mee. Het geluid is prachtig en er zijn aparte instellingen voor muziek of podcasts. Ik kan natuurlijk zeggen dat ik hem daarom heb uitgekozen, maar met mijn subtiele Sennheiser toon ik ook mijn smaak. Hij ziet er mooi uit en vooral ook duur. Mijn Sennheiser straalt uit dat ik iemand ben die bereid is €300 neer te tellen voor een koptelefoon. En daarmee communiceert hij iets over klasse. Klasse klinkt als een ouderwets begrip, maar klasse is overal. We geven voortdurend signalen af over de sociale groepen waartoe we behoren. Klasse is namelijk sterk verbonden met consumptie. Over smaak valt flink te twisten. Moet ik dat even overdoen zonder de kuch van Vincent? Nee hoor. Volgens mij heeft iedereen met veel plezier naar mijn kuch geluisterd. Okay. Misschien ja. Was het wel een kritiek al. Kijk eens aan. Nou, dan monteren we er ook even hier ergens de tune in. Klasse en consumptie zijn belangrijke thema's in de sociologie. En we hebben daarom een socioloog op bezoek. Eén die al eerder bij ons te gast was. Welkom terug, Bart van Herikhuizen. Dag Linde. Socioloog in rusten, mag ik dat zo zeggen? Ja, dat mag je zeker zeggen, ja. En voorheen verbonden aan de UvA, maar ik kwam je daar laatst gewoon weer tegen. Ja, want ik geef nog een hele hoop gastcolleges en ik loop daar nog wel rond. Ik heb er nog wel wat taakjes. Maar ik ben 5 jaar geleden met pensioen gegaan en formeel heb ik niks meer met de UvA te maken. Ja, maar je bent er dus nog gelukkig nog wel te spotten. Informeel des te meer. Goed zo. Ook aan tafel natuurlijk mijn vaste medemediadokter, dokter Vincent Kroonen. Zoals altijd getooid in een jasje. Wat zegt dat over jouw klassepositie, Vincent? Nou ja, ik zou willen... Ik voel steeds de neiging om als eerste te zeggen... ja, want het is handig, want dan kan ik ook mijn telefoon in doen... en allemaal praktische redenen. Maar dat zou natuurlijk gewoon een bittere leugen zijn. Want dat heeft natuurlijk wel degelijk te maken ook... met dat je er iets mee wil vertellen dat je een jasje aan hebt. Ik weet dat mijn vader altijd zegt van... ja, nee, als je het nodig hebt om dat soort kleren aan te doen... dan ben je eigenlijk niet goed... Je moet authentiek zijn. En dat, dus wat zegt dat over mijn klassepositie? Maar het zegt erover dat ik authenticiteit minder belangrijk vind... dan het idee dat ik weg bij de ander dat ik enige autoriteit heb. Ja, ja. Dus waarom draag ik jasjes in mijn werk? En eigenlijk altijd. Ja, dat is toch denk ik wel dat je er iets mee wil uitstralen van autoriteit. Iets anders dan authenticiteit. Maar heeft dat ook te maken met je klassepositie? Ja, dat denk ik wel, omdat ik in mijn omgeving... Het valt me op, ik werk aan een universiteit, zoals jullie wel weten, beste luisteraars. En er is iets heel raars aan de hand op universiteiten. Bart, ik kijk ook naar jou. Mannen op universiteiten, met name die in een wat zachtere wetenschappen zitten... sociologie, geesteswetenschappen, die dragen allemaal een jasje. Niet vaak met passende broek erbij, geen pak. En altijd een beetje wat duurdere schoenen. En liefst schoenen die een klein beetje afwijkend zijn van de norm. Dat is iets waar ik ontzettend veel om me heen zie. Floris van Bommel is echt buitengewoon populair onder de mannelijke academici. En wat moeten we daarvan maken, Bart, als we nu Vincent's kledingkeuze willen duiden vanuit een klassenperspectief? Ja, nou ja, ik denk bij het jasje van Vincent en ook bij mijn eigen jasje, dat heeft iets te maken met docent zijn ook. Jij hebt echt zo'n corduroy jasje, wat toch wel het ultieme sociale wetenschapssymbool is. Een Levi spijkerbroek en volgens mij heb ik dus nu de docenten outfit. Nou, Bart, ik zie er ongeveer hetzelfde uit voor de kijkers. Voor de luisteraars. Bart heeft iets meer kleur. En als ik dus voor een collegezaal sta, dat heb jij waarschijnlijk, dan zie je geen één jasje in die zaal. Nee. Je ziet allerlei kleding bij de jongens, hè, de mannen, maar je ziet eigenlijk niemand met een jasje. Nou, ik loop wel eens bij rechten rond en daar zie je het wel. Daar natuurlijk wel. Ja. Maar dus studenten doen het niet, maar docenten wel? Ja, dus dat is daaraan herken je dus de docent. Dus soms bij jonge docenten, die hebben dan bijna dezelfde leeftijd als studenten. Maar het jasje is waar je de docent aan herkent. En daar heeft die docent denk ik helemaal niet zo heel erg bewust over nagedacht. Tenzij die een sociologiedocent is. Dan heeft hij er misschien, als hij Bourdieu heeft gelezen, wel over nagedacht. Ja. Maar anders niet. En dan doet hij het heel spontaan. En toch is hij dan de enige in die zaal die een jasje aan heeft. En dat is helemaal niet toevallig. En de vorige uitzending waar ik in zat, waar je net even aan refereerde, toen ging het over kanker.
En ik weet nog dat in die tijd, als ik toen bij mijn oncoloog of bij mijn chirurg een moeilijk gesprek moest voeren, dan deed ik altijd mijn jasje aan. En waarom ik dan? Altijd van, ik wil dat het geeft iets meer gelijkheid. Als ik daar in een trui binnenkom en hij zit daar in zijn bedrijfskleding, witte jas achter die tafel, dan is al meteen een klein verschil tussen ons. Als ik het een beetje kleiner kan maken, iets meer van, wij zijn toch eigenlijk collega's. Ik had toen ook al heel snel tegen de chirurg gezegd van, we geven allebei college aan de UvA, hè? Dan heb je meteen... Om dat klasseverschil te verkleinen. Om dat te verkleinen, ja. Dus en dit was natuurlijk een ander soort hiërarchie van de arts en de patiënt. En van de knappe topchirurg en de socioloog. Dat was wel een beetje... En de knappe socioloog. En, dankjewel, Linda. Maar dan en daar dacht ik dus heel erg over na. Ja. Dan dacht ik, dat jasje doe ik... Nu moet ik mijn jasje even aandoen. Ik heb ook ooit in een ziekenhuis gelegen. En toen was er iemand die kwam binnen. Ik zei, ik ben dokter Meijer. En ik stelde mij dus ook voor als dokter Kronen. En dat leidde tot wat verwarring. Dat heb je wel vaker met mensen uit de geneeskunde. Die, hè, er is maar één dokter, namelijk de useful kind. En al het andere, weet je wel, die geen... niks kunnen genezen, ja, dat is toch een beetje een betrekkelijke onzin. Maar er ontstond, daar lag ik natuurlijk in mijn pyjama in een bed. Ja. Maar dat was gelijk een interessante, oh, wie bent u dan? En wat er ook, er ontstond gelijk een verschuiving dat ik een beetje slechts het patiëntschap ging overschrijden. Ik werd wel een persoon in de ogen van deze arts. Nou, ik claim me, zoals jij altijd zegt, als een soort pipo. Ja. Ik draag graag kleurige Nike's en vrolijke truien en zo. En ik merk inderdaad dat die automatische autoriteit, zeg maar, die je hebt als je een jasje aantrekt, dat die ontbreekt. Maar ik vind het zelf altijd heel prettig om daar een beetje mee te spelen, zeg maar, mensen op het verkeerde been te zetten. Zodat ze niet weten wie ik ben totdat het voorstelrondje er is. Oh ja. Maar ja, je merkt dat wel heel erg. Maar is dat dan een soort claim van, ik wil dicht bij mezelf blijven? Of wil je juist ook spelen met die verwachtingen? Nou, ik wil ook wel spelen met die verwachtingen. En ik vind het gewoon niet prettig dat is ook zoiets. Maar daar gaat de uitzending niet over. Dat je. Soms moet je ergens representatief zijn, zeg maar. En dat is altijd zoveel mogelijk volgens je gender. Dus als vrouw is representatief dan netjes met make-up op. En je haar moet dan lang zijn en op een bepaalde manier gedaan worden. En liefst heb je een rokje aan of een jurkje of zo. En mannen dus inderdaad in pak. En daar heb ik al helemaal geen zin in om te genderconformeren. En ik vind het dus ook wel prettig dat je als wetenschapper ergens uitgenodigd wordt. En dan kan je dus ook gewoon komen zoals je bent. Dus ik vind het ook een soort vrijheid die wij als wetenschappers hebben. Dat is toch juist wel een klasse ding ook? Dat als je als vrouw moet leren over hoe je eigenlijk zou moeten kleden om representatief te zijn. Ik distancieer me dus van bepaalde mensen met veel financieel kapitaal. Die er dus allemaal op een bepaalde manier uitzien in de corporate wereld. Door dan daar afstand van te nemen. Dat is natuurlijk dan, heeft zich dat weer iets over cultureel kapitaal. Maar daar loop ik een beetje op de zaken vooruit. Precies. We willen het vandaag over klassen hebben, omdat... we het idee hebben, wij van Ondermedia Doctoren, toch Vincent, dat klasse een beetje een taboe is. Als het gaat over de journalistiek, hoe media berichten over bepaalde zaken in de mediawetenschap, maar ook in de sociale wetenschap, dat ze eigenlijk niet zo graag over klasse willen praten. We hadden een tijdje terug Gieslinde Kuipers hier te gast, die sprak over het schoonheidsideaal, of over schoonheidspraktijken moet ik zeggen. En een belangrijk inzicht uit haar onderzoek was dat klasse ertoe doet. Ze zei, ja, als ik daar met journalisten over praat, dan worden ze daar een beetje ongemakkelijk van. Dan willen ze het daar eigenlijk niet over hebben. Is dat iets wat jij ook herkent, Bart? Dat er in de Nederlandse media een soort taboe heerst op klassen? Ja, ik heb daarover over na zitten te denken. Het is een pijnlijk onderwerp, dat is het wel. En dat merk je ook als je er college over geeft. Het is een onderwerp waarbij je soms langs de randjes schuurt van wat mensen nog aangenaam vinden. Mensen vinden het sowieso niet zo leuk om zichzelf te klassificeren. Om erop te worden gewezen, bijvoorbeeld in de collegezaal, van jij behoort bij die klasse. Ze beginnen meteen dan te protesteren en zeggen van hoe weet je dat zo zeker? En op basis waarvan zeg je dat? Dus niemand vindt het leuk om door een ander te worden ingedeeld. Terwijl we dat bij leeftijd of bij geslacht toch wel accepteren. Nou ja, wij vinden het wel leuk om anderen in te delen, maar we vinden het niet zo leuk om zelf te worden ingedeeld. Dus er zit een soort pijnlijkheid aan. Daar gaan we in deze uitzending vast nog een heleboel voorbeelden van zien. Maar aan de andere kant heb ik ook zitten denken, ik dacht er vandaag zo over na, zo de Kardashians en die. Bijvoorbeeld, er is nu zo'n grote tentoonstelling High Society in het Rijksmuseum. En die loopt geweldig, die is enorm populair.
En die tentoonstelling van die levensgrote schilderijen rond Marten en Opium, die hadden ze op een heleboel manieren kunnen presenteren. Zou ik kunnen zeggen, Marten en Opium en hun vrienden of zo. Maar ze noemen het high society. Mm-hmm. En dat vinden mensen dan toch heel leuk. We gaan kijken naar de rich and famous door de eeuwen heen. Wie zijn de voorlopers van die rijken en van machtige, de Kardashians. De Kardashians. Wie zijn, en de fascinatie daarvoor en de belangstelling. En dat is, ik ben natuurlijk nu, ik word bijna 70. En in de jaren 60, 70 denk ik dat je zo'n tentoonstelling, die had je niet high society genoemd. Was er niemand gekomen. Oh, gadverdamme, high society in het Rijksmuseum. Ja. Dus ik weet het niet helemaal. Dat is ook een fascinatie. En in bepaalde opzichten is het taboe misschien niet zo groot als we denken. Ja. Volgens mij is het ook een breder Nederlands cultureel iets. Tenminste, ik denk vooral Nederlands, waarin we dat soort onderscheid, dat we nogal egalitair willen denken. Ik werk veel met mensen die vanuit buiten Nederland komen. Die komen we dan in Nederland werken. En dat vind ik altijd heel interessant. Dat ze in het begin denken, iedereen is gelijk. Dus je kan iedereen maar gelijk aanspreken. Want alles is je en jij en meneer. Maar wij blijken in Nederland eigenlijk een soort verborgen hiërarchie te hebben. Die we onbenoemd laten. En die eigenlijk nog veel complexer is dan bijvoorbeeld de Britse. In Groot-Brittannië, elke talkshow die je ziet, eigenlijk gaat elk programma daarover klassen. Mm-hmm. Ook de hele fictie, alles wat er maken, gaat over klassen. En in Nederland is er zoiets als die hiërarchie. Er is een klasse, sociale klasse. Alleen we laten het onbenoemd. En we zijn soms zelfs actief bezig om het nog meer te verdoezelen. En die sociale klasse, of dat onderscheid tussen sociale klassen, komt volgens mij vooral tot uiting in consumptie. En dat zijn dus heel subtiele processen. En daar gaan we het vandaag dus over hebben. Misschien kunnen we het hebben over wat de theoretische voorlopers. Is het aardig om daar te beginnen? Waar moeten we dan zijn? Ik weet dat jij erg van Durkheim bent. De opmerking die jij nou net maakt doet me meteen aan Tocqueville denken. Tocqueville die in de 19e eeuw door Amerika reisde, het democratische Amerika, en die als Franse edelman werkelijk verbaasd was over dat mensen zeiden van hoi Alex, hoe gaat het met je? En dat hij helemaal niet met die egards werd behandeld die hij in Parijs gewend was. Dat was heel gewoon. Hij was een meneer, een hele belangrijke, rijke meneer. Ja. En daar werd met veel egards. En dat vond hij dus wel heel interessant en ook heel erg leuk. En daar schrijft hij dus op een hele open manier over, maar ook verbaasd. En hij zegt, dat hoort bij het democratisch ethos van die Amerikanen. Die zeggen, doe maar gewoon. En reeds Tocqueville, bij Tocqueville moet je altijd reeds zeggen. Reeds Tocqueville in de la démocratie en Amérique schrijft, als je in Amerika een beetje, nou ja, het spreekwoord is nu in Nederland, met je kop boven het maaiveld uitkomt, dan gaat hij erop. Dat vinden Amerikanen waardeloos. Als je je boven een ander verheft, dat wordt niet gezien als netjes. Mm-hmm. Dat is een beetje ordinair. En dat hoort bij een democratie. Wij in Frankrijk leven in een aristocratie. Die Amerikanen leven in een politiek systeem wat democratisch is, stemrecht. En in zo'n samenleving, in die cultuur, heerst het ethos van gelijkheid. En als je hem leest, denk je heel erg aan Nederland. Maar als ik denk aan Amerika, dan denk ik ook aan gestandaardiseerde massaproductie. Aan producten waar ik, nou, afgezien van de Nike's, dan eigenlijk niet mee doodgevonden wil. En Star Wars. Jouw hele huis staat vol met worden. Amerikaanse prularia. gooi wat Horkheimer en Adorno erin. Kijk, wat Adorno en Horkheimer is natuurlijk dat deze. Ik voel me nu echt als een soort Pavlov, waar ik nu. En ik kijk naar een socioloog tegenover, dus corrigeer me vooral. Juist die consumptie, of in de consumptiemaatschappij, is dat je aan klassenverraad gaat doen. He, je bent je niet meer bewust eigenlijk van die met name onderdrukte positie die je hebt, omdat je continu in een, wat zij dan een vals bewustzijn noemen, meegenomen wordt, is dat je altijd moet blijven doorconsumeren. En hoe kan je consumeren? Door geld te verdienen. En hoe kan je geld verdienen? Door voor iemand te werken die de productiemiddelen in handen hebben, waardoor uiteindelijk het systeem in stand blijft. Ik raad iedereen aan om nu even een Wikipedia-pagina op te zoeken onder cultuurindustrie. Maar het principe is dat je consumptie ten bate werkt eigenlijk van een kleine bezittende klasse, die nooit benoemt dat dat eigenlijk alleen maar voor die ene groep
werk. Dus en dat wat wij denken, dat, of wat de kijker of de lezer of de mediagebruiker denkt dat cultuur is, in werkelijkheid dus gestandardiseerde producten zijn die allemaal hetzelfde zijn. Alle Star Wars films zou ik niet willen zeggen, maar mijn god, ga eens naar een Marvel film. Die zijn dus echt allemaal hetzelfde. Nou ja, we hadden het over Nike, jouw schoenen. Nike was een van de eerste grote bedrijven die in staat was om dezelfde schoen op werkelijk honderden verschillende manieren uit te voeren. Waardoor je, wat je daarvoor had met Ford, hè, de beroemde uitspraak, we maken ze in alle kleuren als het maar zwart is, was het bij Nike natuurlijk precies andersom. Want de consumptie was namelijk ook een verhaal van vrijheid. En het hoorde bij die jeugdbeweging dat je jezelf kon uitdrukken door middel van je kleding. En dat het helemaal niet was dat jij bij jouw ouders waren, maar jij als individu kon laten zien wie je bent. Je kan je Nike's ook personaliseren. Dat hebben jij en ik alle twee gedaan. Ik heb Linda, ik heb er zelfs Dr. VC Acrone ooit op gehad. Ik heb Linda Duits onder schoenen over staan. Jij ook je naam. Gepersonaliseerd, waardoor er meer betekenis, waardoor er andere betekenisgeving plaatsvindt. Er is natuurlijk inderdaad aan de ene kant de spanning tussen de productie ervan en aan de andere kant de betekenis die gegeven wordt. Is dat waar Durkheim zit? Ik wil helemaal niet naar Durkheim. Oh, je wilt helemaal, dan doen we gewoon geen Durkheim. Nee. Jij wil mij naar Durkheim hebben, maar ik wil naar Marx. Ja, oké, okay, laten we Marx door. En Adorno, en dat is Frank. Die zou er niet zijn zonder Marx. Frank Julie is natuurlijk een hele Marxistische school in de sociale wetenschappen, in het meervoud. En Marx is natuurlijk begonnen met dat klassenonderscheid. Dat is toch, als we het hebben over klassen, deze hele uitzending gaat over klassen. En dat woord, dat gebruiken we vanwege Marx. Het woord is veel ouder, het werd in de Nederlandse taal in de 18e eeuw gebruikt, 17e eeuw. En soms ook ongeveer in deze betekenis. Marx heeft daar dat woord van gemaakt, wat we allemaal kennen van de klassen, de klassenstrijd. En bij Marx is het natuurlijk heel streng een economisch begrip. Dan gaat het echt over wie controleert de productiemiddelen en wie heeft niks en is dus gedwongen om zijn arbeidskracht te verkopen aan degene die de productiemiddelen hebben. Zo is het begonnen. Dat is het begin. En als je het dan over klassen hebt, dan gaat het dus heel erg over economische aspecten. Wat is je inkomen? Wat heb je op de bank staan? Ben je de eigenaar van je huis of moet je huren? En in antwoord op jouw eerste vraag, Linda, zou ik zeggen, als het daarover gaat, in Nederland zijn mensen wel terughoudend. En taboe is een groot woord, maar Nederlanders praten niet graag over hoeveel ze verdienen. En alle dingen die nu eigenlijk al voorbij zijn gekomen, jullie hebben alle spoilers eigenlijk al weggegeven. Dat zijn eigenlijk allemaal commentaren op Marx, waarbij dus wordt gezegd, ja, maar het economische is niet het enige. En de overdracht van voorrechten van de ene generatie op de volgende verloopt niet alleen maar via geld en erfenissen. En je vader is rijk, dus jij erft een heleboel geld. Maar het verloopt ook via allerlei andere banden. Zoals wat dan heet cultureel kapitaal. Schoenen met merkjes erin. Waar ga je naar op vakantie? Enzovoort. Dus dat is, je kan het allemaal zien als een 20e eeuwse kritiek op het te eenzijdige, het eenzijdige economische begrip klasse van Marx. Het begrip werd al even genoemd. Cultureel kapitaal, dat moeten we echt even uitleggen. We sturen je niet naar Wikipedia daarvoor. Maar we gaan luisteren wat dat precies is. Pierre Félix Bourdieu was een Franse antropoloog, filosoof en socioloog. Hij stamde af van een arbeidersfamilie. Ondanks dat zijn vader zelf geen opleiding had voltooid, stimuleerde hij Bourdieu het meeste uit zijn studie te halen. Dat hoefde hij Bourdieu geen twee keer te zeggen. Hij studeerde filosofie aan een van de meest prestigieuze universiteiten van Frankrijk, de École Normale Supérieure in Parijs, onder invloedrijke marxist Louis Althusser. Bourdieu geldt als een van de grootste sociologen van de 20e eeuw en hield zich voornamelijk bezig met machtsverhoudingen in de maatschappij. Sociologie zag Bourdieu als een soort vechtsport, iets dat de onderliggende structuren van het sociale leven blootstelt en kritisch benadert en zo een grote invloed heeft op het academische veld. In tegenstelling tot het toen conventionele marxisme, dat hoofdzakelijk stoelt op economisch kapitaal, geloofde Bourdieu dat individuen op waarde geschat kunnen worden door de som van een economisch, sociaal, symbolisch en cultureel kapitaal. Hoe meer de som aan totaal kapitaal is, hoe machtiger die persoon is. Maar ook afkomst speelt mee bij het vergaren van rijkdom. Zo zal iemand die in een rijk gezin geboren is sneller toegang hebben tot middelen dan iemand die uit een arm gezin komt.
Hij introduceerde het concept cultureel kapitaal als antwoord op de vraag waarom sommige mensen het wel maken en anderen niet. Zijn concept van cultureel kapitaal verwijst naar het geheel van kennis, vaardigheden en gebruiken waarmee sociale privileges verworven of behouden kunnen worden. Door dit te delen met anderen ontstaat een collectieve identiteit. Bourdieu benadrukt echter ook dat ditzelfde kapitaal een grote bron van sociale ongelijkheid kan vormen. Doordat bepaalde vormen van cultureel kapitaal meer gewaardeerd worden dan andere, ontstaat er ongelijkheid. Volgens Bourdieu bestaat cultureel kapitaal uit drie vormen: het belichaamde, het geobjectiveerde en het geïnstitutionaliseerde. Welk accent iemand heeft of welk dialect iemand spreekt is een voorbeeld van de belichaamde vorm van cultureel kapitaal, terwijl een nieuwe luxe auto een voorbeeld is van geobjectiveerd cultureel kapitaal. In zijn geïnstitutionaliseerde vorm verwijst cultureel kapitaal naar referenties en kwalificaties, zoals diploma's of titels, die culturele autoriteit en bevoegdheid aantonen. Cultureel kapitaal. En daarmee komen we denk ik ook aan meteen aan een van de pijnpunten waar we het al eerder over hadden. Het gaat over ongelijkheid. Ja. En wij willen natuurlijk eigenlijk helemaal geen ongelijkheid. Is dat een pijnpuntje? Nou ja, dat weet ik niet. Wie zegt dat? Ja. Ja, er zijn dus mensen die zeggen dat is toch heel oneerlijk. Dat de voorsprong van de ouders wordt overgedragen als voorsprong van de kinderen. Los van welke talenten ze werkelijk hebben. En als je daar tegen bent, dan streef je naar een meritocratische samenleving, waarin iedereen wordt beloond naar zijn kwaliteiten en niet naar de afkomst van zijn ouders. En dan ervaar je dat als onrechtvaardig. Nou, wordt er wel aardig wat gedaan om die economische overdrachten tegen te gaan. Met het belastingssysteem proberen we dat natuurlijk te doen. Met het schoolsysteem proberen we dat te doen. Vincent, jij geeft af en toe nog les bij media en cultuur. Dat is toch een opleiding met veel studenten die niet allemaal uit de bovenklasse komen. En dan zie je, tenminste dat zie ik, je hebt studenten die dan mogen studeren voor het eerst uit de familie, zeg maar. Ja. En dan zie je direct verschillen die al niet meer in te halen zijn. En die hebben allemaal te maken met die notie van cultureel kapitaal. Ja. Wat zie jij, kan je een voorbeeld daarvan noemen voor de luisteraar? Ja. Op het moment dat jij begint als 18-jarige en je gaat studeren, en als je 18 bent, dan moet je hem maar eens afvragen. Toen jij thuis kwam en jouw ouders vroegen, heb je studiepunten gehaald? Dan kom je waarschijnlijk uit een wat lagere sociale klasse dan als je ouders vroegen, waar ging het over? En het idee dat je de universiteit doorloopt of een hoog mogelijk diploma haalt, gaat heel erg over kwalificeren. En als jij uit een omgeving komt waarin het kwalificeren eigenlijk al een gegeven is, dat je je zal kwalificeren, dat de mogelijkheden er zijn, dan kan je gaan nadenken over hoe bepaald is dat dan eigenlijk voor hoe ik mij ontwikkel. Mm-hmm. Hoe naar een soort zelfactualisatie, als we dan toch even iemand anders Maslow erbij halen. Dus je ziet heel erg bij studenten die bijvoorbeeld een VWO-diploma hebben behaald en waar ouders van zeggen, het is toch zonde als je met zo'n middelbare schooldiploma niet gaat studeren, want dat is het hoogst haalbare wat je kan halen. En dan met achterstand beginnen, want die hebben niet al 18, 19 jaar de verbale, de argumentatieve training gehad, waarvan ze het goed kunnen doen op een universiteit. Eén aanvulling er nog op, er is een heel mooi onderzoek. Je hebt van die kinderen die, ik hoorde dat laatst, dan is er zomervakantie. En dan heb je kinderen die komen na de zomervakantie terug en is een taalniveau achteruit gegaan. En bij andere kinderen is het taalniveau vooruit gegaan. En hoe komt dat? Als jij met je hoger opgeleide ouders een maand lang op de camping in Frankrijk staat, of waarschijnlijk op reis bent door Azië, omdat je ouders het belangrijk vinden dat je ook andere culturen leert kennen, dan zal jouw taalniveau vooruit gaan. Dus dat onderscheid wordt niet pas gemaakt op je 18 op het moment dat je naar een universiteit gaat. Dat begint op de dag dat je geboren wordt, in een omgeving wordt geplaatst waarin bepaalde interesses en vorming, maar ook, wat een mooie term is, subjectivering, namelijk over hoe verhoud jij je tot de rest van de wereld. Ja, dan loop je al enorm achter op het moment dat jij je eerste stap zet binnen een universiteit. En wat je ziet is dat de vakgebieden
die aan de ene kant nog uitlegbaar zijn in je eigen omgeving. Communicatiewetenschappen bijvoorbeeld, ik hoop niet dat ik iemand beledig. Waarvan je zegt, ja, het is een universitaire opleiding, maar ik werk zelf bij een bouwbedrijf en we hebben ook iemand op de communicatieafdeling zitten. Dat is heel wat anders dan een opleiding Keltisch die wij in Utrecht hebben, waar je volgens mij de mensen die daarvoor kiezen, hoeveel filters en hoeveel bias daar al overheen is gegaan voordat je daar terechtkomt. Ja, die mensen die, ik denk, durf te beweren dat iedereen die de opleiding Keltisch doet, allemaal fantastische carrières zullen hebben. Wat ik zo mooi vind aan de notie van cultureel kapitaal, is dat weten wat cultureel kapitaal is, een vorm is van cultureel kapitaal. En ik deed wel eens met mijn studenten, als ik Bourdieu uitlegde, dat we dan zo'n mooi schema gingen maken met cultureel kapitaal en economisch kapitaal, waar je dan allerlei dingen gaat indelen. En als je dat met communicatiewetenschapsstudenten doet, dan krijg je daar een ander beeld dan wanneer je dat inderdaad met studenten Keltisch doet. En een mooi voorbeeld zijn de zonnebloemen van Van Gogh. Dan heb je een grote groep studenten die dat dus als een vorm van hoog cultureel kapitaal ziet. En een andere groep placement die arme kunst kinderen uitlacht en zegt dat is wat je bij IKEA haalt. Ja. Dus er zit ook een beetje een idee eigenlijk achter dat het een soort van geheime kennis is, die wordt doorgegeven. En dat juist de mensen, wat jij zei over dat voorbeeld wat je gaf van waar gaat het over in plaats van heb je je studiepunten gehaald. Die kinderen die zullen dat nooit weten. Die zullen zich ook dus niet goed bewust zijn van die achterstand die ze daarop doen. En dat is natuurlijk in het voordeel van mensen met veel cultureel kapitaal. Dat er eigenlijk codes zijn, afspraken zijn die de eigen soort wel kent en de nieuwkomers een beetje op afstand houdt. Ja, dus je zou kunnen zeggen, het is zelfs een beetje een vreed systeem. Er zit iets gemeens in het systeem. Hoe zorg je ervoor dat je eigen kinderen voorsprong behouden? Maar ook hoe zorg je ervoor dat andere kinderen die voorsprong niet kunnen krijgen? En een van de dingen, ik vind het heel leuk, het voorbeeld van de zonnebloemen, dat is een heel goed voorbeeld. Want een van de dingen waardoor het systeem zo gemeen is, is dat de regels tijdens de wedstrijd voortdurend veranderd worden. En ik kan me nog herinneren dat een collega van mij, die gaf een college over Bourdieu. En die gaf toen als voorbeeld het soort mensen dat André Hazes mooi vindt. En toen zei ik, je vergis je hoor. André Hazes, dat is tegenwoordig heel hoog. Ja. Vooral die ene bluesplaat, als je die niet in huis hebt. Kom gewoon bij Hanneke Groenteman op zondagmiddag in de plantage. Juist. Dus je moet het ook verschrikkelijk bijhouden. En je moet de goede, en dat heet dan sociaal kapitaal. Je moet dus het goede netwerk hebben. Je moet de goede informatie hebben. Je bent er ontzettend mee bezig. Het kost ook heel veel tijd om voortdurend op de hoogte te blijven. Mijn moeder dacht dat de gooi- en smijtfilms van Laurel en Hardy, dat lage kunst was. En dat Charlie Chaplin, dat was hoge kunst. Maar dat is intussen omgekeerd. Maar dat is mijn moeder niet meer duidelijk geworden voordat ze is overleden. En ze heeft er verder ook geen last van gehad. Maar je bent dus eigenlijk steeds bezig met te kijken welke hits staan nu hoog op de hitparade. En dat is een beetje een gemeen spel eigenlijk. Want, en dat beschrijft Bourdieu in La Distinction op sommige pagina's op een manier dat je bijna de tranen in je ogen springen. Dat dan de leden van de lagere klasse zeggen, kennelijk zijn we hier te dom voor. We kunnen dit gewoon niet snappen. Iemand stort, en dat staat ergens in het boek, een stapel steenkolen, een hoge berg steenkolen voor het Centre Pompidou. En dan komt dus een arbeider langs en die zegt, het is vast heel diepzinnig, maar ons soort mensen begrijpt dit niet. Maar dat is toch ook iets wat bijvoorbeeld uit onderzoek naar televisie ook wel blijkt. Dat mensen van de lagere klasse die zeggen makkelijker, dat snap ik niet, dat vind ik ook prima om dat niet te snappen. Dat is niet mijn soort humor. Ik hou gewoon van André Hazes en dat is prima als ik dan Monty Python niet begrijp. Die daar ook geen moeite mee hebben met die eigen klassepositie. En dat het vooral de middenklasse is die daarmee zit. Wat een beetje de vraag oproept, is dan de middenklasse vooral bang voor klassen? Ja, want kijk, veel mensen in de middenklasse, nu gaan wij heel erg generaliseren natuurlijk. De middenklasse is niet een homogene groep, daar kan je variaties in aanbrengen. Maar als je in de middenklasse zit, dan heb je altijd de angst dat je terugvalt naar een lagere klasse.
Dus je moet altijd, zeker bij de eerste generatie middenklasse, die moet heel erg blijven bewijzen dat jij daar toegang toe blijft behouden tot die klasse. Dus dan zie je ook bij de middenklasse, ik vind een heel mooi voorbeeld, dat zijn mensen die zich ook heel erg voor alles verzekeren. Daar heel graag veel geld aan uitgeven, langer termijn planning hebben voor zekerheden en ook weinig risico's nemen. En dat zie je niet alleen in financieel zin, maar dat zie je dus ook, nou, bijvoorbeeld bij een studiekeuze. Dat je zegt, als je al wel hoort bij die hogere klasse, dan, ja, dan heb jij die zekerheid dat je dan niet terug gaat vallen. Dus die angst voor klasse zie je inderdaad bij een lagere middenklasse die het financieel beter gaat doen. Dat is vaak show what you got, weet je wel. Juist wel laten zien die grote auto's, het materieel. Maar daarboven, ja, dan wordt het een strijd over, kan ik daar toegang toe verkrijgen of niet? Is de middenklasse bang voor... Het is natuurlijk een heel erg... klasse is een begrip dat heel erg verweven is met de moderniteit. De middenklasse is ook verweven met de moderniteit. Hadden we... ik heb begrepen, ik meen van Lisbeth van Zonen, dat er eigenlijk geen onderscheid was aan het hof tussen volkscultuur en hofse cultuur. Mm-hmm. Ja, dat waren dezelfde dingen die daar kwamen spelen. Je ziet het ook nog wel in films als Shakespeare in Love. Zie je dat een beetje terug, dat zowel de adel als het plebs naar die toneelstukken ging kijken. En dat onderscheid pas is gekomen tussen hoge cultuur en populaire cultuur met het ontstaan van die middenklasse. Maar kijk, ik denk dat in onze huidige samenleving, dat de manier waarop de klassen zich van elkaar onderscheiden heel erg over de culturele band loopt. Ook omdat er, kijk, een van de mechanismen waarmee voorsprong wordt overgedragen van de ene generatie naar de andere, en dat is toch ook waar we het heel erg over hebben, het gaat hier over sociale ongelijkheid die over generaties heen gaat, die blijft bestaan ook bij de kinderen van de ouders die een voorsprong hadden. En dat verloopt onder andere door endogamie. Je trouwt binnen je eigen klasse. En elk sociologisch onderzoek laat dat telkens weer zien. Nee, de prins trouwt niet met het bedelmeisje. Mensen trouwen binnen hun eigen klasse. Dat voelt veilig en vertrouwd. En hoe werkt dat nou? Hoe zorg je er nou voor dat laten we zeggen, je bent upper middle class en dat meisje van die upper middle class, dat die bij elkaar komen? Die vragen niet aan elkaar wanneer ze in de balie hebben afgesproken. Hoeveel verdient je vader? Die zitten daar samen in dat café. En dan zegt die ene tegen die andere, weet je wat ik zo mooi vind? De sonatus van Scarlatti. En het gaat daar al aan vooraf. Hè? Dus op het moment dat je op een dating site zit, dan moet je eerst natuurlijk al je favoriete films en dat soort dingen aangeven. Maar ook het feit dat je ervoor kiest om bij de balie af te spreken, dat zegt nogal wat. Precies, ja. Dus de afspraak, dus de plek van de afspraak, de muziek. Je zegt, ja nee, vorige week was ik hier in de balie nog een hele mooie film van Dicht naar Zinken. Hele leuke film. Het kaasplankje dat je daar gaat eten. Ja, dan weet dus de en dan komen ze thuis. En dan zeggen ze, wauw, het klikte. Maar wat klikt er nou precies? Dat is dat je elkaars klassepositie hebt afgetast en dat je hebt gezien van, oh nou, dat past aardig bij elkaar. Dus je hebt geen woord gesproken over hoeveel verdient jouw vader, naar welke school ben je gegaan. Al die dingen die hebben geen rol gespeeld. Maar je weet zelfs heel precies, niet alleen maar elkaars klassepositie, maar sub-klassepositie heb je eigenlijk al zitten aftasten, maar op een indirecte manier. Ja het is geïnternaliseerd. Het is ook niet een hele bewuste keuze die je maakt. Nou, dit is natuurlijk het mooie woordje habitus van Bourdieu. Dat je, dus, het is een manier van naar de wereld kijken, van ordenen, van klassificeren, van associëren, die je meteen bij elkaar herkent. En als je dat niet, en als dat niet aansluit, dan heb je dus ook geen klik. Dus dan zeg je na die avond, nou, ik weet niet, ik snapte niet goed waar dat over ging. Die man begint over Scarlatti. Is dat een of andere maffiabaas of zo? Dan is het ook meteen voorbij. Dat vond ik mooi wat Gieselinde aangaf. En daar heb ik later nog echt over na moeten denken. Ik ben bang dat ze gelijk heeft. Dat als je geconfronteerd wordt met andere smaakvoorkeuren, daar kan je niet neutraal in zijn. Het is mij niet mogelijk om iets dat ik echt vind behoren tot een lagere klasse, daar me overheen te zetten om dat als een soort gelijkheid te ervaren en niet zelfs ideeën te hebben van dat is vies, of dat is ordinair, of dat is dom, of allemaal kwalificaties die ik schaam me er ergens voor zo diep in mijzelf zitten om dat te vinden. En dat ergens ook op het moment, bij nu ga ik een bekentenis doen, die mensen dat ook een beetje kwalijk nemen. Dat ze een verkeerde smaak hebben. Dat ze uit de lagere klasse komen. Ja, maar dat je iets mooi vindt dat gewoon echt niet mooi is.
heb je dat zelf niet door. Dat maar je, als er je is de... natuurlijk niet, niets wat objectief ja, ga, is. Ja, ik ga nooit nog eens een open deur in schoppen. Dat, tuurlijk is dat niet zo. Maar het voelt zo diep verinnerlijkt als ik iemand met allemaal gouden kettingen zie rondlopen. Op een niet-ironische manier. Op een, ja, en niet-ironische manier. In de, of iemand die met een hummer door de PC Hoofdstraat rijdt. Daar kan ik niet bij denken van, goh, als jij het leuk vindt om een grotere auto te hebben, omdat je graag veilig bent. Nee, ik denk gelijk, dat is een klootzak. Dat is een immoreel mens, denk ik dan. En dat heeft hij zelf niet door. Nou, maar wat ik dus zo interessant vind, is dat, om daar toch op terug te komen, dat dus heel veel mensen in de lagere klasse dat ook niet erg vinden. Dat die denken, fuck jou met je cultureel kapitaal waar ik niks van begrijp. Ik vind dit gewoon een mooie auto. En dat is natuurlijk ook, en dat verschil, dat is misschien nog wel wat het je bozer maakt. Dat, als het, dat als ze het niet een, uitmaakt. Ja. Nee, omdat ze wel veel financieel kapitaal hebben. Dat als ze ook nog gewoon arm waren, ook in financiële zin arm waren geweest, en niet alleen maar lijden aan geestelijke armoede in jouw ogen, dat het dan erger, dat het dan erger nou, is. Je ziet twee mechanismes op dat je Kanye inwerkt. West erger vindt ja. Dan een bouwvakker die gewoon in Amsterdam-Noord woont. Nee, het zit hem niet in het financiële. En die je dat, nooit hoeft te zien ook. Nee, daar zit het niet in. Maar dat je dan dat ermee doet misschien wel. Je ziet het bij mensen dat die... Dat je geld uitgeeft aan dingen die... Nee, maar je ziet het bij mensen die per ongeluk rijk zijn geworden. Wij noemden dat vroeger in Zeist altijd de rijk geworden patatboer. Ja. En dat was echt het allerergst wat je kon die zeggen. Die mensen die bereiken altijd een punt dat ze na het grote financiële kapitaal dat ze vergaard hebben, dan gaan ze opeens de mecenas uithangen. Dan willen ze kunst gaan hebben. Ik geloof net dat de familie Blokker zijn kunst beschikbaar heeft gesteld. Joop van den Ende, die wil natuurlijk na jarenlang pretfabriek te zijn, ook die erkenning hebben door geld eraan te geven. Dus je ziet dat er van een onderop een heel erge drang is om naar boven te gaan. Maar vreemd genoeg zie je ook bij de hogere klassen dat bijvoorbeeld klassieke muziek. Hoeveel projecten zijn er wel niet geweest om klassieke muziek onder de aandacht te brengen van jonge mensen? Dat het heel mooi is om naar de opera, concertgebouw en wat nou. Continu, deze week zag ik het weer, we moeten Puccini in de opera, want het is zo. Puccini was eigenlijk een rockster, want hij had heel veel vrouwen en drugs en wat dan ook. Continu maar dat soort projecten, want daarin zie je ook dat die hogere klassen wel die legitimiteit moeten hebben van die hogere klassen. Alle kinderen moeten nu naar het Rijksmuseum. Kijk of het volk eens willen verheffen. Dat is verplicht, ja. Dat wil wat zeggen over dat die klasse die dat in stand houdt, ook ten eerste de politieke middelen heeft om dit voor elkaar te krijgen, dat belangrijk is. Maar het is niet alleen, je moet er één keer naartoe om te zien dat je er inderdaad niets van snapt. En dat je daar niets mee hebt. En dat is even heel erg duidelijk gemaakt, hè. It's in your face. Dat je dat, die ervaring daar moet hebben. Maar ben je het daarmee eens? Nou, ik zit een beetje na te denken over André Rieu. André Rieu brengt klassieke muziek naar heel veel mensen die dat verschrikkelijk leuk vinden. En die we hebben uitgebreid genieten. Over gesproken in onze aflevering over populaire cultuur in de regio met Irene Stengs. Maar bij André over Rieu onderscheid gesproken. Dat die stukken die jij, die kunnen dus ook gelijk niet meer. Die walsen die gespeeld worden, voor André Rieu had dat misschien nog wel een plek gehad bij de gerenommeerde orkest, maar als een orkest nu het André Rieu repertoire gaat doen. Ja, nou ja, hij speelt in zijn concerten zitten vaak ook hele bekende, mooie, klassieke stukjes. Een stukje Haydn, een stukje Bach, dat stopt hij er ook in. Ja. En dat vinden mensen dus ook prachtig. Maar om de een of andere reden zit jij je daar toch waarschijnlijk dan kapot aan te ergeren. En dat is wel interessant. Kijk, nou, je had ook in de jaren 60 had je toch een Music for the Millions en James Last, die ook allemaal wel melodieën gebruikten. Pas maar op, Vincent. Die James Last, die komt weer helemaal nu. Die is heel hip. Ja, nee, dat maar ironisch. Ik zit nog even over Bourdieu na te denken. Die hebben dus twee. Dus Bourdieu hebben steeds onderscheiden cultureel kapitaal, economisch kapitaal. Dan heb je dus
De interessante categorieën zijn mensen met veel economisch kapitaal, die bulken van het geld, en weinig cultureel kapitaal. En de mensen met heel veel cultureel kapitaal, maar die het maar niet lukt om al hun culturele voorsprong om te zetten in een beetje fatsoenlijk huis in Amsterdam. Ja. Iedereen op vrijdagavond in de smoeshaan. En die mensen met veel cultureel kapitaal en weinig economisch kapitaal, die zijn hartstikke jaloers op die mensen met veel economisch kapitaal en weinig cultureel kapitaal. En die zeggen, ja, ze zijn al wel heel rijk en ze hebben een hele grote Mercedes, maar ze weten het verschil niet tussen Handel en Haydn. Ha! Dat kan die anderen geen bal schelen. Ik heb opeens het idee dat de ideale match is natuurlijk met dating. Hè? Als daar gewoon nieuwe connecties uit zouden ontstaan. Ja. Ja. I ain't saying she's a gold digger. Ja. Maar zou het kunnen zijn dat jij bent gewoon jaloers? Ik weet niet of het je op dat financieel kapitaal. Ja. Het geeft veel vrijheid. Vincent is tamelijk rijk, hoor. Dat is ook wel iets om te weten. Nee, ja, maar wel zelfverworven mag ik zeggen. Tamelijk rijk. Ik heb een ambtenarensalaris op een universiteit. Dus dat. Ik weet niet wat Bart heeft verdiend, maar dat verdiende ik. Nee, ik heb daar geen afgunst. Maar ik heb wel, als ik denk, woont iemand die koopt een grachtenpandje. En die waardeert eigenlijk niet in welke traditie je staat als je daar dan gaat zitten en een bouwaanvraag doet dat je zegt, laat de gevel maar staan, dan kan ik erachter, bouw ik wel mijn een of andere proletenhut erachter. Ja, daar kan ik me erg over opwinden. Ja, dat is wel grappig dat je dat zegt, want ik was wel op Koningsdag, wat pas geleden was, bij vrienden thuis die inderdaad op de Keizersgracht wonen en die prachtige ingericht huis hebben. En toen was een andere vriend mee die geen cent te makken heeft en in Berlijn woont en ontzettende minimalist is. Nou, die haalde zijn neus op voor wat hij hadden staan. En dat was denk ik toch ook wel een gevalletje afgunst. Ja. Van als ik hier zou wonen, dan zou ik het beter doen. We hebben het al best wel een beetje over identiteit en over smaak. Ik heb het idee dat klasse daarbij dus, we praten daar makkelijk over, hè? Dus over smaak valt heel goed te twisten, dat klasse altijd vaak een beetje een soort zijdelings een concept is. Dat we voorkeur hebben voor andere termen zoals ses, sociaal-economische status, of hoog opgeleid, dat vinden we prettiger om te gebruiken dan klasse. Waarom zou dat zijn? Ja, nou dan kom je dus weer eigenlijk terug bij de eerste vraag die je stelde, van is het nou een taboe? Waar mensen toch denk ik in Nederland liever niet over praten, dat is inderdaad over gewoon puur geld. Hoeveel, wat is nou eigenlijk je inkomen? Als iemand dus aan iemand vraagt, dat vraag je niet op een feestje, je zegt niet hoeveel verdien je precies. Dus dat is te direct, dus je zoekt dan een soort omweg om er toch een beetje achter te komen. En dan is dus opleidingsniveau is een heel goede indicator. Maar is het niet ook meer dat als je het hebt over zes of hoog opgeleid zijn, dat impliceert meer mobiliteit dan dat klasse doet? Want je kunt makkelijk van laag opgeleid naar hoog opgeleid gaan, of tenminste dat gaat helemaal niet zo makkelijk, maar er zijn mensen die weg bewandelen. Dus dat vinden we dan minder erg, omdat het veronderstelt dat het niet zo exclusief is als waar wij het nu de hele tijd over hebben. Ja, nou ik denk dus toch dat er iets zit in de Nederlandse cultuur, meer in de Nederlandse cultuur dan bijvoorbeeld in de Franse, iets egalitairs. En het is dan altijd heel gebruikelijk om meteen te beginnen over het Calvinisme en zo, maar misschien is het toch een beetje zo. Er is een Johann Sebastian Bach, groot componist, mooie muziek. Die heeft een kantaat geschreven. Voor de luisteraar die dat niet wist. Wij Bach-liefhebbers. Bij Bourdieu is dat dus het hoogste. Een muzikalische offer, dat is echt de top. Maar die heeft een kantaat gemaakt. Wie weer er heuwet weert, der zal er niedriekt weerden. Wie zichzelf erheut, die zal er niet dik weerden. Wie zichzelf verhoogt. Dit hadden we eigenlijk heel snobistisch moeten corrigeren in het Duits, want dat is natuurlijk ook een teken. Dat zit dus heel erg in het Calvinisme. Je moet je niet boven een ander verheffen. Dus als ik zeg, ik heb lang gestudeerd, ik heb erg mijn best gedaan, ik heb een hoger opleidingsniveau bereikt dan jij, dan zegt die ander misschien van, op een gegeven moment had ik gewoon zin om geld te gaan verdienen. Dat geeft niet. Maar dus als je je voorstaat op een hogere bankrekening, dat is niet oké. Dus je moet het uitdrukken op een manier die niet te zeer in strijd is met het egalitaire ethos. En wie heeft er belang bij om klassen specifiek of expliciet te maken? Die weet ik. Mensen bovenaan de hiërarchie hebben er geen belang bij
dat anderen doorhebben dat zij bovenaan de hiërarchie staan. Ja, en als je onderin de hiërarchie staat, dan heb je... Kijk, mensen hebben mensen die onderin de hiërarchie staan, hebben de rare neiging om eigenlijk voorkeuren te hebben die niet behoort bij hun eigen klasse. Bijvoorbeeld, mensen die met een relatief laag inkomen, kijk maar in de Verenigde Staten, zijn geneigd om voor lagere belastingen te zijn. Of voor minder overheidsbemoeienis. Terwijl dat helemaal niet in belang is van hun eigen klasse. En dat, Van die mensen die op de VVD stemmen, die de dividendbelasting gewoon af gaat schaffen voor 1,4 miljard... en ondertussen kiezers hebben gelokt met, ja, maar het paasfeest wordt bedreigd. Ja, maar mensen denken, als ik dan straks succesvol ben, financieel succesvol, belasting gaan betalen. Ja, dat is toch heel duidelijk. Die mensen delen dezelfde opvattingen over geld, ja, als mensen die veel geld hebben. Dat is heel bekend ook wel van Trump-stemmers. Ja, dus de top in de hiërarchie, die praten niet over, die heeft er geen belang bij, want dan kan je alleen maar een volksoproer krijgen die jouw spullen inneemt. En degene die daar niet bij horen, die denken en handelen vaak alsof ze er nog niet horen. Maar dat is ook waarom je als president van Amerika eruit moet zien als je eigen arm aanhangers. En dan draag je baseballpetjes en loop je op lelijke schoenen van de Walmart. En nou, laten we wel zijn, ik bedoel, Donald Trump ziet er natuurlijk gewoon uit als wat wij hier een rijk geworden patatboer zouden noemen. En Mark Rutte heel vaak als een tweedehands autoverkoper. Die laten dus ook eigenlijk geen cultureel kapitaal zien in hun consumptie. Ja, maar dan zijn er toch altijd weer voorbeelden waar ik me altijd over kapot. Want juist hoe dat goud en die plavuizen en van zo'n Trump, dat is dan, allerlelijkste. Ja, hoe kon het dan dat Pim Fortuyn, die in alles het snobbische trachten uit te dragen, natuurlijk ook een social climber, hè, het was gewoon iemand uit Velsen, geloof ik. Maar dat zo'n snobbische dandy gezien werd als onze Pimmetje. Ik denk vanwege de islamhaat, maar dat is een ander onderwerp. Ik denk dat Thierry Baudet, klein stapje denk ik, het salonveetje wat Thierry Baudet, hij maakt het wat chic. Thierry Baudet is een beetje de Van der Valk restaurant van de politiek. het is heel goedkoop, maar je hebt toch het idee dat je iets chics doet. Hij gebruikt allemaal woorden. We weten niet precies wat het betekent. Oikofobisch en wat dan ook. De Latijn is ook ontzettend slecht. Ja. Maar het heeft wel iets chiekers. Kijk, de PVV, dat is natuurlijk gewoon echt de Febo. Maar hij weet daar dan een soort Van der Valk van te maken. Dus het is voor sommige mensen dan ook wel weer aantrekkelijk dat je daarmee een soort social climbing mee kan hebben. Er zitten ontzettend veel subtiliteiten in. En het interessante is dat we die heel goed kunnen lezen, al die subtiliteiten. Zeker als het gaat over het herkennen van de eigen groep. Maar het is nog niet zo heel makkelijk om er sturing aan te geven. We hadden een interview. Hallo, ik ben Rob Simon en ik werk voor Chasing the Hi-Hat. Wij zijn een Amsterdamse festivalorganisator en van een aantal festivals, Oranje Bloesem met Koningsdag, hebben we net gehad, De Zon, Georgie's Wundergarten en ook dit jaar Komschon Alter. En de afgelopen paar jaar zijn er ook nog heel veel andere festivals geweest, ze komen en gaan een beetje. Het Amsterdamse festivalleven is denk ik een van de meest diverse van de wereld. Voor een relatief kleine stad is het echt bizar hoeveel festivals er in Amsterdam zijn. Het is wel weer wat minder aan het worden de laatste paar jaar. Het is wel wat de echte explosie van niche evenementen is denk ik wel weer een beetje voorbij. De afgelopen 10 jaar was daar wel een soort van gouden tijd voor. Grote gevestigde commerciële bedrijven die hebben social media ook door. Die weten dat met heel veel geld te domineren. En de gemeente en de regels zijn ook weer strenger geworden. Waardoor ook de financiële drempel om nieuwe festivals te beginnen weer een stuk hoger is komen liggen. Dus je ziet nu dat alles wat nu nieuw wordt opgezet stiekem gewoon van een heel groot bedrijf is. Zoals de ID&T-achtige partijen van de wereld. Als je ook succesvol wilde zijn als organisator, dan moest je heel erg ergens voor staan de afgelopen jaar. Je moest echt aanspreken op een bepaalde smaakstroming of en het liefst echt zo klein en zo niche mogelijk. Zodat je echt heel erg jezelf
kon onderscheiden. Want daar was men ook naar op zoek. Iedereen wilde gewoon heel erg bij iets horen en heel erg ook duidelijk hebben wat het precies was en waar het allemaal ook niet bij hoorde. Nou, de grap is wel een beetje dat die verschillen tussen al die zeer uitgesproken festivals eigenlijk heel klein zijn. Want het zijn bijna allemaal dancefestivals in Amsterdam geweest die groot werden de afgelopen jaren. Het zijn zelfs dance is nog een extreem breed genre, maar het was bijna allemaal house en techno. En als je het aan een muziekwetenschapper zou vragen om die verschillende festivals met elkaar te vergelijken, dan zijn volgens mij de verschillen miniem. Maar voor de bezoekers waren ze enorm, want meer de pleinvrees house en de dekmantel house, wat voor Amsterdammers denk ik wel bekende festivalnamen zijn, dat is een wereld van verschil. Die mensen die ze willen niet op elkaars evenementen komen of naast elkaar staan op de dansvloer, terwijl het gewoon allebei house is. En ik denk dat ook de verschillen, ondanks dat muziek is zeg maar denk ik de grootste onderscheidende factor, vinden die festivals zelf, maar als je kijkt naar de mensen die erop afkomen, dan gaat het veel meer om de beleving eromheen en de tone of voice die erbij hoort en waar ze zich bijvoelen horen. En je ziet ook echt de kleding die mensen op verschillende evenementen dragen, een soort van de code die ze uitdragen, is extreem verschillend. Terwijl de muziek dus amper scheelt, maar voor hun op dat moment zijn het compleet andere werelden. Het zijn allemaal gewoon Amsterdamse studenten die daarheen gaan, over het algemeen. Dus de achtergrond van de mensen, dat is vrijwel identiek. Het is allemaal best wel wit, het is allemaal best wel gewoon studenticoos. Ze komen allemaal uit heel Nederland en Amsterdam wonen. Er zit helemaal niet zo'n verschil tussen die mensen, maar zo voelen ze dat wel en zo ervaren ze dat wel. Uiteindelijk is het gewoon een stukje code van muzieksmaak, kledingstijl, taalgebruik, andere voorkeuren die je hebt. Weet je, de clubs waar ze heen gaan, de kroegen waar ze heen gaan, de restaurants waar ze gaan eten. Je kan alles in zeg maar vakjes indelen bijna. Als je gewoon in alle dingen waar mensen in ieder geval in Amsterdam jonge mensen hun vrije tijd mee vullen, als je al die dingen sorteert, dan kan je volgens mij hele duidelijke patronen zien. Je moet er een bepaald gevoel voor hebben. We proberen wel veel mensen om ons heen te verzamelen die in ons team die wel gewoon daar een beetje grip op hebben. En ik denk niet dat je dat zeg maar zo ergens kan lezen of achterhalen, maar je moet gewoon gewoon onderdeel van uit blijven maken en veel met mensen gewoon luisteren wat mensen zeggen en vinden en denken. En je kan het ook op social media bijvoorbeeld gewoon wel zien. Je ziet gewoon dezelfde mensen altijd in groepen bewegen naar een nieuwe artiest of een nieuwe club of een nieuwe dit of een nieuwe dat. En nou ja, als je daar dan bepaalde patronen in herkent, kan je die natuurlijk ook weer inzetten en gebruiken om. Het kan iets heel simpels zijn. Weet je, op een gegeven moment, misschien dat bij een bepaalde muziekstroming ook een bepaalde groep mensen hoort die wat bewuster wil zijn. Iedereen wil dat tegenwoordig, maar misschien deze groep nog net wat meer. Nou, dan ga je misschien ook met je catering op je festival geen vlees meer verkopen en dat ook uitdragen. Nou, je maakt dat soort keuzes, als je die allemaal in één lijn krijgt, zeg maar, dat alle sterren of alle planeten op één lijn liggen, dan kan je die gevoelige snaar bij mensen raken en dan gaat dat balletje rollen en dan. En soms lukt het ook helemaal niet, dan denk je dat je iets door hebt en dan sla je gewoon de plank helemaal mis. Bij ons vaak als we opportunistisch hebben geprobeerd iets nieuws uit de grond te stampen voor een hele grote groep mensen, dat we dachten, dit wordt nu echt populair. Dat is dan wel weer de keerzijde, daar moeten we op inspelen, dat is slim. Dan gingen we kaart op ons bek. Bleek toch wel gewoon dat je moet er wel echt zelf ook een beetje gevoel voor hebben. Als je het zelf totaal niet leuk vindt of begrijpt, dan is het echt heel moeilijk om echt te doorzien, of in ieder geval beter te doorzien dan je concurrenten, hoe je het helemaal in elkaar moet zetten om het zeg maar gewoon echt een kloppend verhaal te maken. En
het moet toch denk ik ook wel oprecht zijn voor de doelgroep. En als je er zeg maar zelf er geen onderdeel of totaal geen onderdeel van uitmaakt en je maakt dan een paar foute beslissingen waardoor het zeg maar niet meer helemaal consistent is of geloofwaardig, dan hebben ze dat meteen door en dan laten ze je ook gewoon vallen en dan ben je commercieel. Want dan is het gewoon geknutseld en dat is natuurlijk niet echt en daar willen ze niet bij horen. Dus dat is dan wel, het blijft een puzzel. Ja, wat ik heel mooi vind aan wat Rob Simon vertelt. Dit is een wereld die ik in ieder geval heel goed ken. Mm-hmm. De Amsterdamse festivalwereld. Waar best wat geld in omgaat. Waar dus ontzettend subtiele codes zijn. Die voor buitenstaanders dus niet te lezen zijn. Maar voor mensen daarbinnen ontzettend belangrijk zijn. En wat hij zei, als je van dekmantel houdt, dan wil je echt niet bij pleinvrees staan, want dat is toch echt een ander slag mensen. Dus het is een vergaande specificatie die daar plaatsvindt. Ja. Nou, sociologen hebben best veel onderzoek gedaan in de laatste jaren naar muziek en weer klassen. En het is helemaal niet meer zoals het was in de tijd dat Bourdieu zijn onderzoek deed in de jaren 60. We hadden het net over de muzikalische opvoer stond aan de top. Hè? En dan helemaal beneden had je Sylvie Vartan of zo. Het is een Frans boek. En dan had je die Franse hele populaire zangers. En mensen die hielden van klassieke muziek, die keken daar diep op neer. En tegenwoordig zie je dat die scheidslijnen dwars door de muziek heen lopen. Dus dat je hebt hoog en laag binnen soorten van jazz. Je hebt hoog en laag binnen soorten van salsa. En nu zagen we een voorbeeld in dit fragment van iemand die zegt... Er zijn heel veel onderscheiden en verschillen en geledingen in aan te brengen. Maar hij beweert, maar dat weet jij beter dan ik, want ik ken die scenes niet, dat daar geen sociaal hiërarchisch onderscheid in zit. Dus het zijn allemaal studenten, ze zijn allemaal wit en ze zijn allemaal een beetje hetzelfde. Dus dat is het verschil niet. Het verschil, dat zijn de identiteiten die ze zoeken bij een gelijke klasseachtergrond. Maar dat klinkt mij als kenner van het werk van Bourdieu bijna onwaarschijnlijk in de oren. Nou, ik zou zeggen dat daar wel inderdaad subtiele klasseonderscheid in zit. Maar ik denk dat het dus juist mooi ook wel laat zien. Kijk, Rob heeft het heel erg over klassen als in demografische zin. Hè? Dus hij heeft het over een bepaalde groep die ongeveer even rijk is, ongeveer dezelfde opleiding heeft en enigszins dezelfde achtergrond heeft. In de zin dat ze allemaal zo'n beetje middenklasse ouders zullen hebben. Maar daarbinnen, binnen die groep en juist zeg maar binnen die studentenleeftijd, vindt er natuurlijk enorme diversificatie plaats. Op basis van smaak. En ik zou toch wel zeggen, dekmantel, goede smaak, pleinvrees, ik ga niet met jou trouwen. Ja. Juist, dus we hebben het toch weer over partnerkeuze. Terwijl, en dat maakt het, en dat maakt het zo interessant, dezelfde DJ's kunnen spelen op die festivals. Oh ja? Ja, maar dus het gaat er ook echt om, hoe is het aangekleed? Waar hij het heel erg had over die tone of voice. Wat is de manier van aanspreken? Wat voor eten is er? Dus het zit allemaal in veel subtielere dingen dan alleen nog maar in genre. En dat is wel... ik ken dat onderzoek natuurlijk ook wel. Dat onderzoek naar muzieksmaken, hiërarchieën en zo. En dan heb je de omnivoren en weet ik veel. Precies, Maar het is veel te generaliserend. Ja. He, dus sowieso is de tijd van muzieksubculturen natuurlijk al een tijdje voorbij. He, nou dat wat ik dus net zag was dat er binnen wel een subcultuur... Ja, maar het genre... Nee, want vroeger had je een subcultuur en dan was je punk en dat was je de hele tijd. Ja. Je kon dan niet zeg maar de dag daarna in één keer van disco houden. Ja. Dat was onmogelijk. Ja. Binnen deze verschillende... Jij kan wel een beetje switchen. Tegenwoordig kan je heel goed switchen en kan de ene dag naar een dancefestival gaan en de andere dag naar een hip-hop festival. Nee, dan trek je niet zozeer andere kleren aan. Je kan ook met dezelfde vrienden gaan. Want dat is te simplistisch geworden om die codes te lezen. En uiteindelijk gaat het denk ik altijd om, als we over dit soort onderscheid praten, hoeveel kapitaal, hoeveel kennis moet je hebben om te begrijpen wat echt hip is. Om te begrijpen wat echt bovenaan staat. Ja. Om te begrijpen wat echt cool is. En dan gaat het dus over veel... meer ongrijpbare dingen dan zoiets simplistisch als je moet van deze zanger houden. Of je moet van deze serie houden.
Nee, je moet daar binnen moet je het onderscheid kennen. En is het dus lastig voor aanbieders om precies die snaar te raken. En dat is ook wat hij zegt. Dat kan eigenlijk alleen maar als je er echt middenin zit. Dus ja, het is mooi dat hij een tegenstelling tussen authentiek en commercieel. Hè? Dus als het niet echt is of hij het niet echt doorvoelt. En dan komt het vaak over, dan wordt het vaag. En daar is Bourdieu denk ik al goed in. Dat, alles wat gemaakt is, gekunsteld is, op het moment dat jij het probeert, mislukt het al. Ja, maar wat cultureel kapitaal dan is in wat hij zegt, is het vermogen om juist die subtiliteit, die complexiteit die er plaatsvindt binnen die groep, waar jij zelf een onderdeel van uitmaakt, wanneer je dat zelf hebt moeten ervaren, wat dat onderscheid is, dat je er dan alleen goed in kan bewegen. Sarah Thornton heeft dat mooi beschreven als cultureel kapitaal afgeleid van Bourdieu binnen muziek, als het gaat over subculturen en muziekgenres. Hij had nog iets anders wat hij zei, wat ik wel interessant vond, waar we denk ik ook even over moeten hebben als het gaat over klasse en consumptie. De duurzaamheid trend. dat merk ik heel erg. Koop ik niks bijna meer bij de Albert Heijn. Dat kan gewoon eigenlijk niet meer. Dus ga je naar, maar waarom doe je dat niet? Omdat de Albert Heijn slecht is voor het milieu en afpersende deals heeft met bedrijven. Dus ga ik naar de markt met een Q. Dat is ook een prettige winkel om te werken. Kom je alleen maar met PIN mag betalen. Kom je nog een leuke jongen tegen die bij de vis staat. Die ook alles van die vis weet. Het is ook allemaal duurzaam gevangen. En kan vis editen en op dit moment aan het schakelen is voor ons. Het is echt een multifunctionele duurzame jongen. Naar Tom. Duurzaamheid is wel iets wat in onze kringen wel echt gedaan moet worden. Mm-hmm. Is dat niet ook weer een nieuwe manier van klasseonderscheid aanbrengen? Nou ja, ik zei net, hier is veel onderzoek naar gedaan. En jij kende dat onderzoek, omnivoor. Hier is denk ik nog niet zoveel onderzoek naar gedaan. Dit is echt nieuw. Nu heb je het echt over ontwikkelingen die echt heel recent zijn. En het zou heel goed kunnen. Het is natuurlijk niet zo ver gezocht om te zeggen, de mensen die bij Markt met een Q kopen, die hebben wat meer te besteden dan de mensen die bij Dirk van den Broek kopen. Want Markt met een Q is ook tamelijk duur. En dat is dan eigenlijk zijn we weer terug bij Markt. Dit programma wordt niet mogelijk gemaakt door Markt. Maar als Markt met de Kuls wil sponsoren, ja, dan vinden we dat helemaal niet, niet erg. Dirk van den Broek, ik zat dus net te denken toen je het had over de house muziek. We hebben het deze uitzending heel veel gehad over Bourdieu. En nu zie ik toch nog weer een mooie gelegenheid om even het sprongetje te maken naar Norbert Elias. Want het gaat hier natuurlijk heel erg over sensitiviteit, over gevoeligheid, over weten in welke situaties welke signalen opgepikt moeten worden en welke niet. En dat geldt dus voor die house muziek, hè, voor die subscenes. Dat je denkt van, oh wacht even, nu zit ik daar en nu is dit gedrag gepast en die kleding en nu is dat gespreksonderwerp leuk. En dat geldt natuurlijk ook een beetje voor de manier waarop je je boodschappen doet. Dat je een soort gevoeligheid hebt van, nou ja, misschien denk jij zelfs wel, ik wil liever gezien worden in de Markt dan gezien worden in de Albert Heijn. Nou, ik schaam me nog niet voor de Albert Heijn, maar mij vind je echt niet in een Dirk. Maar je zegt nog. Wat ik me heel mooi vond. Nou ja, maar dat is, vroeger was natuurlijk Albert Heijn altijd het hoogste in het segment, zeg maar, het supermarkt segment. En toen was de Markt met een Q gewoon heel slim om te bedenken, daar kan iets boven. En dat hebben zij gedaan. En dan zie je dus ook wat je ook zei, van het is altijd heel erg in beweging. En het best ga je natuurlijk, maar daar heb ik natuurlijk helemaal geen tijd voor. Weet je, ga je naar de boer op de fiets. Ja. Om zelf gewoon de suikerbieten uit de grond te trekken. Ik had een student die nu trouwens heel leuk onderzoek doet naar house en klasse en dat soort dingen. Rens Wilderom wilde ik even noemen. Die onderzoek heeft gedaan naar die bezorgdiensten, weet je, dat je dan per week boodschappen krijgt die je dan kan koken, die van de boer komen. Ja, wat ik mooi van die duurzaamheid trend vind, ik hoorde al een tijd geleden kwamen de eerste auto's op de markt die hybride waren. Maar die liepen eigenlijk helemaal niet zo heel erg goed, totdat Toyota de Prius op de markt bracht. En wat was nou het verschil tussen de Toyota Prius en alle andere auto's? Dat je aan het model kon zien dat het een hybride auto was. Het design is zo afwijkend van andere auto's dat iedereen dacht, hé, dat is die auto die hybride is. Toyota had ook een ander model die zowel in benzinemotor als een hybride uitkwam en dat werkte niet. Al je consumptie gerelateerd aan klasse is natuurlijk zinloos als niemand het ziet, als het niet herkend wordt. Maak altijd, als ik een foto maak van mijn kaas, zorg ik wel dat er even duidelijk bij staat waar die kaas vandaan komt. Zonnepanelen blijken veel vaker aan de straatkant geplaatst te worden dan aan
aan de achterkant van huizen. Ook als de zon daar nooit schijnt. Ook als daar minder zon staat. Want ja, wat heb je nou aan duurzaamheid als niemand ziet dat je duurzaam bent? We consumeren, dus je kan zeggen, door onze consumptie laten we zien wie we zijn. Maar het is veel sterker dan dat. Soms consumeren we ook omdat we willen laten zien wie we zijn. Mm-hmm. En die consumptie dus eigenlijk niet zo nodig is. Ik zie wel een soort trend in het idee van het goed zijn. En dat vind ik wel een verandering ten opzichte van toen ik 18, 19 was. Dat het idee dat je zorgzaam bent voor elkaar, dat het wat teerder is allemaal, dat je de aarde niet wil belasten met dingen, of dat je liever LP's hebt, weet je wel, in dat soort hipster trends die je hebt, of dat je je eigen fiets, allemaal, daar zit veel meer een soort ja, bijna tederheid in, dan toen ik 19, 20 was, dat soort waarden toch eigenlijk eerder in een categorie van zwak of onzin. Maar klopt dat wel? Want jij zei over de jaren 60, 70, mm-hmm. Toen waren natuurlijk ook dat was een heel marxistische tijd aan de universiteit, mm-hmm. kon ik me voorstellen. Want je zei, toen zag je geen docenten met jasjes. Toen kan ik me voorstellen dat het toen dat je ook in bepaalde kringen heel erg moest laten zien dat je begaan was met je medeburgers uit de lagere klasse en dat je dat marxisme moest uitdragen. Dat is zoals wij nu die duurzaamheid moeten uitdragen. Ja, maar het ging ook over de politieke strijd waar je over Zuid-Amerika waar je achter moest scharen. Ja, omdat je voor de Iraanse revolutie was. Grote demonstraties, kan ik me herinneren. Ja, in die zin. Maar je had toch ook Paul Reuzenmuller, die uit een hele goede familie kwam, die daarmee flirtte. Ja, ja. Maar ging je dan ook, zeg maar, expres arme mensen koekjes eten? Nou nee, ik moet kijken. Het is nu, wat is het? 1 mei, morgen is 1 mei, de dag van de arbeid. En dan is mei 68, gaan we dan herdenken, 50 jaar geleden. Kranten staan er vol van. En een van die dingen in Parijs, mei 68, die zo interessant was, dat is dat die studenten in een grote demonstratie naar de Renault-fabrieken gingen, die de arbeiders bezet hadden, en probeerden om met die fabrieksarbeiders die fabriek nu zelf controleerden, om daarmee in gesprek te komen, studenten en arbeiders één. En er is een filmopname van en dan zie je dat dus helemaal niet lukt. En dat die fabrieksarbeiders roepen van, jullie zijn onze bazen van morgen. En dat is natuurlijk ook in zekere zin zo. Dus dat gesprek tussen die studenten, en die studenten die spreken dan ook een soort Frans wat die arbeiders nauwelijks kunnen verstaan. Dus dat hele prachtige verbond tussen opstandige studenten en stakende arbeiders. Een soort onvrijwillige solidariteit. Dat gaat echt helemaal mis. En dat was en ook niet dat ze dat toen was een beetje in Nederland ook zo. In de provo's die hebben ook toen met een grote arbeiderstaking in de haven in Amsterdam meegedaan. Dat werd allemaal niet veel. Maar nog even terug naar consumptie. Gingen die arbeiders in Frankrijk dan ook in Renault's rijden om solidair te zijn met, of juist niet in Renault's rijden? Die studenten? Ja. Nee. Want dat is natuurlijk ook wel iets dat wij heel erg in onze tijd, we denken ook heel erg over onszelf in termen als consument, ook als het gaat over politiek. Hè. Iedereen is nu heel erg bezig met Facebook en je moet van Facebook af. En in plaats van dat we de straat op gaan en dat we eisen dat onze regeringen iets doen aan die privacy schenders, stemmen we met onze portemonnee tussen aanhalingstekens en willen we geen Facebook meer gebruiken. Maar dat is mislukt, hè? Lubach zijn plan om ons allemaal het mislukt altijd, Facebook om allerlei redenen. Ja. Dat gaat dus niet. En, nou ja, kijk, er is zo'n sociologische theorie die zegt van vroeger identificeerde je je heel erg met je productieve kwaliteiten. Hè? Ik ben een arbeider, of ik ben een socioloog, of ik ben een chirurg in een groot ziekenhuis. En tegenwoordig ontleen je identiteit aan je consumptiegedrag. Dat is ook heel erg wat jij nu zegt. Ja. En de vraag is natuurlijk ook of dat zo blijft. Ja. Het is natuurlijk ook niet helemaal zeker. Het kan, bijvoorbeeld, ik ben heel trots op mijn platencollectie, mijn vinylplatencollectie. Ja, ja. En ook wel mijn cd-collectie. Maar ja, mijn kinderen die hebben helemaal niks. Die hebben Spotify en dat is natuurlijk genoeg. En, dat geldt natuurlijk ook voor boekenbezit. Ik hoorde laatst, dat zat die film van waar ik het net over had, van Dicht naar Zink, dat heet Bewaren. Een jongen komt een meter installeren bij een wat oudere dame en daar staat een boekenkast. Ik wist wel dat er mensen waren die dat thuis hadden, maar ik heb er nog nooit één in het echt gezien. Oh man, als je het dan over daten hebt, dat is echt een enorme afknapper die ik ooit had. Dat ik bij een jongen thuis kwam en die had zo'n heel lullig klein boekenplankje.
Ja, dat kan dus gewoon gaan niet. Wij ja. Dus mensen die zo'n drie... Jij komt bij een jongen en dan, als hij dan wel een goede boekenkast heeft, dan loop je even langs die boekenkast. Dan kijk je wat er staat en dan krijg je een aardig idee van bij wie je nu over de vloer Maar dat is pas nadat we in de balie goede wijn hebben gedronken. En nog erger dat iemand twee planken Lonely Planet heeft staan en zo van kijk mee eens gereisd hebben. Ook heel die twee, erg. Die twee planken staan wel tussen 26 andere planken boeken. Die helemaal wel verdwijnen. Het bezit als een manier om te laten zien wie je bent. Ja. Je eigendom als een manier. Dus dit zijn mijn boeken, dit zijn mijn platen, dit is mijn wat Bourdieu zo goed beschrijft, de woninginrichting. Je hebt nu digital nomads, mensen die met een tasje over de hele wereld reizen en logeren bij degene die ze op het internet hebben aangetroffen. En hun werk op hun laptop. Maar doen. In die digitale wereld, Bart, zitten ook allemaal dingen. Dus de apps die je gebruikt, de telefoon die je hebt. Hè, ook in de digitale wereld zijn natuurlijk vormen van kennis die je heel zichtbaar kunt maken. Waarvan anderen niet weten dat die bestaat. Ja, maar het zijn geen voorwerpen, het zijn geen eigendommen. Het zijn niet meer materieel. Het is access. Ja, het is een vermogen om daarin te kunnen inloggen en daar dan heel handig in mee te kunnen doen. Aan het einde van de aflevering vinden wij het altijd prettig om een beetje een antwoord te geven op de vraag. Dat hoeft niet het antwoord zijn. Waarom is praten over klassen nou zo moeilijk? Vincent, ik begin bij jou. Ik denk omdat niemand er belang bij heeft. Op het moment dat je je uit gaat spreken over je hoge klasse, dat leidt altijd tot kritiek. Of tot ondermijning daarvan. En ik denk als je zelf hoort bij een lagere klasse en je bent je daar bewust van. Want als je er niet bewust van bent van sociale klasse, spreek je er ook niet over. En als je er wel bewust van bent, dan zal je dat altijd in termen doen in de zin van dat je aan het klimmen bent tot die hogere klasse. En dan heb je er ook geen belang bij om dat te doen. Dus er is geen belang. Bart, waarom is het zo moeilijk? Waarom vinden we het zo lastig? Ik denk dat het niet alleen moeilijk en lastig is, maar ook ontzettend leuk. Als ik colleges gaf, een jaar lang, over allemaal grote denkers, het Bourdieu College, dat vond iedereen altijd het meest interessante college. Want dan kom je heel dichtbij en dan dwing je ook degene die daarnaar luisteren en de teksten overlezen om ineens heel erg over zichzelf na te gaan denken. Om heel erg zelfreflexief te worden. De eerste zin, geloof ik, van het boek van Bourdieu, La Distinction, luidt, als het gaat over kwesties van smaak, nadert de sociologie de psychoanalyse. En mensen vinden het toch ook heel interessant om na te denken over wat beweegt mij eigenlijk en waar zitten de hoekjes van het sociale leven en van mijn eigen psychische leven waar ik niet al te vaak over nadenk en waar ik niet al te veel inzicht in heb. Dus het nadenken over deze vragen is niet alleen maar eng en spannend en moeilijk, maar het is ook heel erg leuk. Ja, als ik jullie antwoorden een beetje mag tot een synthese mag maken. Dat is lekker Hegeliaans Marxistisch, pakken wij dit aan. Vincent, je had het over dat het Concertgebouw dan weer een poging doet, zeg maar, om kunst aan de man te brengen en op die manier de lagere klasse bij te betrekken zonder dat dat ooit gaat werken. Dan zou het veel effectiever zijn om op basisscholen al Bourdieu te geven en mensen bewust te maken van hoe dit systeem werkt. Of je kan natuurlijk ook gewoon tegen mensen zeggen, luister deze podcast en leer er alles over. Dat je dan zegt, Splinter, je hebt nu al een oneigenlijke voorsprong op Danny. Ik ben heel benieuwd hoe dat eruit ziet. Ja, dat is wel wat je moet gaan zeggen natuurlijk. Ik denk dat dat de enige manier is. Maar ik geloof ook wel wat jij zegt, dat dat klopt. Dat er te weinig baat bij is om dat te doen. Maar kijk, wij zijn kennisdelers. Dus voor ons maakt dat niet uit, toch? En bovendien trouwens, weet je, mijn smaak is zo ontzettend goed. Ik weet wel op voorsprong te blijven. En de mensen die naar deze podcast luisteren, die hebben ook een enorme voorsprong in onze samenleving. Precies, juist. Het is zo leuk dat ik wel heel erg individueel ben in mijn eigen smaak. Dat ik wel zie bij anderen dat het heel erg gedicteerd is door allemaal dat soort magie. Maar ik voel diep van binnen, voel ik dat het eigenlijk geen betrekking op mij heeft. In mijn groep zijn wij allemaal zo uniek en authentiek. Ja. Ja, precies. Dit was aflevering 71 van de podcast Onder Media Doctoren. Dank u wel voor het luisteren.
die mond-tot-mond reclame waar ik het over had, hè, die promotie, dat is natuurlijk hartstikke belangrijk. Dat is een van de belangrijkste redenen waarom mensen naar nieuwe podcasts gaan luisteren, is omdat iemand ze vertelt dat dit een goede podcast is. Wees dus, kan je ook enorm onderscheiden van anderen als je zegt dat je naar onder media dat hebt is trouwens, daar bedenk ik me, dat is een probleem van podcast luisteren. Dat is veel te onzichtbaar. Ja. Podcast, niemand ziet dat jij dat aan het luisteren bent. Luisteraar, als je nou denkt, ik wil me wel kunnen onderscheiden en het zichtbaar maken. We hebben stickers en de eerste 10 die mailen, die krijgen een sticker thuis gestuurd. Nee, ze kunnen donateur worden en dan krijg je stickers. Oh ja, dan krijg je ook stickers. Want we hebben Patreon. Zie je wel dat financieel kapitaal, cultureel kapitaal echt uiteindelijk elkaar versterken. Financieel kapitaal gaat samen met cultureel kapitaal. Word onze Patreon, vertel mensen over ons. Wees geen culturele snop of juist wel. Weet ik eigenlijk niet. De redactie van deze podcast bestaat uit Tom Aalmoes, Narine Eschmael, Frederik Tijlers en Meg Weijers. En natuurlijk Vincent Kroonen en ikzelf, Linda Duits. Hartelijk dank aan onze gast Bart van Herikhuizen. Kom je nog een keertje? Graag. Ik vind het heel leuk hier. Dat vinden wij leuk. Over 2 weken maken we een nieuwe aflevering. En dan gaan we denk ik ook nog wel een beetje door over dit onderwerp. Want we gaan het hebben over verantwoord eten met Teun van de Keuken. Heel graag. Tot dan.